Het Europees Parlement had 24 werktalen, als het Spaans, het Nederlands, het Frans, het Fins en het Maltees. Dat zwaar het van 424 oerzetcombinaties. Justerjoen wat er ik minder iets talen praat, maar daar weer lang net elstien in het maniers. I know that somebody has proposed today to have the possibility to speak in his or her language beyond the scope of the official languages of the European Union for which we are equipped here today. So that is not possible. Mr. Huitema, for 1 minute. Beste collega's, maar liefst 10% van de Europeanen spreekt een minderheidstaal. Het is van mij een eer om voor het eerst in de geschiedenis in het Europees Parlement dat te spreken in het Fries. Ja, dat is natuurlijk gewoon tegen de regels. Er zijn bepaalde officiële talen die gebruikt worden. Dit is een officiële zitting van het Europese Parlement. Het is niet zomaar een vergadering ergens achteraf. Dit naar aanleiding van het 25-jarige jubileum van het Handvest voor minderheidstaal. De Friese taal is net alleen een onderdeel van de Friese en Nederlandse cultuur. Het is onderdeel van de Europese cultuur. Volgend jaar lid Friesland hem maar lauwt als culturele haardstad van Europa. Dus, net stinnen, erhinnen. I nearly understood it all. 10% van de Europeanen praten minderheidstaal. Er zijn hele volle verschillende culturen. En de zeswijze van het Europese Parlement is ik eenheid in verschaatheid. En dat lid van Ocean. Het Wetjoen tolereert in het Europees Parlement. Daar spraken in het Fries, in het Catalaans, in het Baskisch. Maar wat zijn wordt, hield net. En het wordt ik net notuleerd en het wordt net oerzet. Maar er komt een nieuwe actie om voor Europese minderheidstalen. Het Minority Safe Pack, een Europees burgerinitiatief dat 1 miljoen handtekens opheljen wil in heel Europa. Als dat slaagt, dan moet de Europese Commissie en het Europees Parlement op een nijsje naar de positie van minderheidstalen. En dan zou het samen kennen dat het in de toekomst wel kan.